Nou, we staan hier vandaag op Breakfast 2011 in Landgraaf. En Breakfast is dit jaar uitgekozen tot Dynamo-project van Culturele Hoofdstad Maastricht. En we gaan eens even kijken wat de jeugd er eigenlijk van af weet en wat voor hun cultuur is. Komen jullie mee? Als ik zeg cultuur in Limburg, zeg jij? Ja, Breakfast. Beeldende kunst. Breakfast. Pinkpop. Breakfast! Als ik zeg cultuur in Limburg, zeg jij? Ja, kunstbenden natuurlijk. Ja. Ja, waarom? Ja, daar komt alle cultuur samen en jong talent kan zich daar ontwikkelen. Als ik zeg Culturele Hoofdstad Maastricht, zeg jij? Ik heb er eigenlijk nog nooit van gehoord. Dat weet ik dan niet. Ik zou het niet weten. Als ik zeg Maastricht Culturele Hoofdstad, zeg jij? Nee, ik heb echt geen idee, sorry. Wat zeggen we dan? Er komt niet zoveel bij me op eigenlijk. Ja. Van Maastricht? Geen idee. Als ik zeg Culturele Hoofdstad Maastricht, zeg jij? Ik kom nooit in Maastricht, dus... Nou ben ik het niet mee eens. Nou, ik vind zeg maar bijvoorbeeld in Heerlen, daar doen ze daar veel meer aan dan in Maastricht. Met festivals en zo. En de Nieuwe Noord is ook veel groter dan de muziekgieterij bijvoorbeeld. Als ik zeg Culturele Hoofdstad Maastricht, zeg jij? Ik heb echt geen idee. Ik weet het niet, ze zullen er heel veel aan moeten doen. Ik denk dat daar nog wel heel veel ligt wat ongebruikt is op het moment. Maastricht moet zich daar wat meer profileren, maar dat kan wel. En er moet bekend worden gemaakt, maar niemand weet ervan. Leuk. Alles is een beetje daar, dus dat is wel fijn. Ja, wel iets goeds is, zeker om Limburg ook een keertje goed op de kaart te zetten. En ik denk dat zeker met zoiets ook als Breakfast, dat er wel, ja, kan je ook mee laten zien dat wel hier genoeg leeft en ja, dat er zeker genoeg kunst is hier. Ja. Dus ik zou het zeker een goed initiatief vinden, ja. Het is denk ik heel goed om een keer niet zoiets als Amsterdam te nemen of zo, maar gewoon een keer in het zuiden om te laten zien wat daar allemaal is. En ik denk dat Maastricht wel een goede plek is om dat te doen. Het ligt dicht bij de grens, dus ja, het is eigenlijk voor iedereen wel te bereiken en benaderbaar. Ik denk dat het vooral de jongeren is waar ja, die ook wat meer daarin gemotiveerd mogen worden. Dus ja, ik zeg Maastricht.